Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hoort bij optredens van Leon Moorman uit Drenthe-Wijk, Teun met een H uit Greenslandwijk, Boas hier uit Friesland, Likas het koor Zingert Verbonden en dichteres Marian Rijenga. Liefdevolle ogen die kijken en mij zien. Oren die mij horen en begrijpen bovendien. Aan één blik voldoende, 1000 woorden in een lach. In elkaars gedachten wonen, ieder uur van elke dag. Sterke warme armen, vasthoudend in de nacht. Geborgen in het houden van en handen strelen zacht. Op het ritme van de hartslag versterken we elkaar. Vertrouwen in de toekomst en dromen worden waar. Meer dan allerbeste vrienden, in voor- en tegenspoed. Soulmates voor het leven, maar elkaar nog niet ontmoet. I don't like to be alone, 'cause since the day you've gone, the days don't feel the same. And now you out of my life, and I am up all night. Yeah, I can't get you off my mind. 'Cause every love song lets me think of you. 'Cause every love song lets me know it's true, baby. These words have a meaning, and I know now what to do. That's why I wrote this love song for you. Yeah. When I let the radio play, I hear Marvin Gaye. I just wanna get it on, baby. And when I sing along to some Otis Redding song, I feel the pain of my heart now, yeah. 'Cause every love song lets me think of you. 'Cause every love song lets me know it's true, baby. These words have a meaning, and I know now what to do. That's why I wrote this love song for you. I just had to write this song, 'cause I love you, baby. Yeah, I love it, feels so strong. Oh, I love you, baby. And I hope you sing our song now all night long, all night long. 'Cause every love song lets me think of you. 'Cause every love song, it lets me know it's true. Oh yeah, these words have a meaning, and I know now what to do. That's why I wrote this love song. Look what I made for you. That's why I wrote this love song for you. Ja, ik kan het net letten. Op zijn 16e kwam hij voor het eerst hier in de studio bij Noorderwien. En nu is hij een periode verder. Met een band op pad. Helemaal terug Nederland heen. Had een platencontract. Nou, er is van alles weer onderhand bij Boas Roelevink. En 23 oktober zette het even in de agenda. Had hij een fantastisch concert, sinds ik nou al, in Neushoorn hier in Ljouwt. Maar we praten dus straks even met hem in deze nagelnaaie aflevering van Noorderwien. Daar vind ik een bijzondere gast uit Greensland. Hij had een hele grote speel onder oren met Weimar van der Werf hier in Friesland. Ik had door Teun Subveer, oftewel Teun met een H. Ik heb nog lang niet gedaan wat ik had willen doen. Ik heb me verstopt en veel te veel gemeden. En laatst ben ik ook nog fucking 42 jaar. En ik dacht, mijn god, de weg buigt langzaam naar
Maar onderaan de streep is er toch echt wel niets te klagen. En ik schreef in het refrein dat het meer dan prima is om mij te zijn. Dus ik hobbel met een rugzak vol geluk en een opgeheven hoofd naar de dood toe. Met 10 handen vol met vrienden, stuk voor stuk, van de schone schijn beroofd. Naar de dood toe. Het is nog vers dat ik aan mezelf beloofde dat ik vanaf nu niet meer in de wacht zou staan. Want misschien heb ik meer herinnering dan plannen om te maken en ben ik zojuist over de helft gegaan. Maar onderaan de streep is er toch echt wel niets te klagen en ik schreef in het refrein dat het meer dan prima is om mij te zijn. Dus ik hobbel met een rugzak vol geluk en een opgeheven hoofd naar de dood toe. Met 10 handen vol met vrienden, stuk voor stuk, van de schone schijn beroofd. Naar de dood toe. Want het gaat erom wat je achterlaat als de zon uiteindelijk ondergaat. Een kist vol mooie liedjes sowieso. En ik geef ze aan mijn kinderen cadeau. Dus ik hobbel met een rugzak vol geluk en een opgeheven hoofd naar de dood toe. Met 10 handen vol met vrienden, stuk voor stuk, van een schone schijn beroofd. Naar de dood toe. Oh, ik hobbel met een rugzak vol geluk en een opgeheven hoofd naar de dood toe. Met 10 handen vol met vrienden, stuk voor stuk, van de schone schijn beroofd. Naar de dood toe. Ja, toffe nummers. Bij je trein, busy Joert. En ik maak het wel hier in deze aflevering van Noorderwien. Relaxte muziek, Joert. Straks nog een koor. We krijgen nog meer solisten hier onder het wut. In dit geval gaat het over een meneer die ik al een tijdje volg. Je maakt het hele mooie versjes in de Nederlandse taal. Verliezen die het in het Engels. En hij heet Teun Subveert eigenlijk. Maar Teun met een H, hè? Klopt. Teun met een H. Ja. Ik zou je een heel raar verhaal vertellen aan het begin van dit interview. Ik heb ooit op een lagere school gezeten. Toen hadden wij een meester Subveert. En hadden wij stiekem een scheldwoord voor bedacht. En die noemden we superhert. Maar dat mocht hij niet weten. Ik heb alles gehoord. Zit er in jouw familie onderwijzers toevallig? Ja, wel een beetje. Maar waar kom je vandaan dan? Tietje Extra-radio, Noord-Bergen. Oh ja, nooit van gehoord. Dus een man met een hele grote baard. Ja. Nee. Zoemveert, Suffert, ik heb alles wel gehoord, ja. Ga ik niet verder schelden. Mooi dat je er bent. Wie heb je meegenomen? Ik heb aan mijn, voor de kijkers, linkerkant, Dries Belsma. En voor de kijkers rechts, Christophe Bouwens. Christophe die speelt vandaag baritongitaar, Dries elektrische gitaar. In het verleden zat je in een band, eigenlijk ook een beetje om jou heen geformeerd volgens mij. Anthony Sputsch of Potsch. Hoe sprak je dat uit? Poets. Hè? Ja. Een poets is een ander woord voor een staatsgreep. Kijk. En dat was mijn staatsgreep. Had je ook echt die ambitie of niet? Nee, maar dat was de kleine poets van achter de drumstel naar de voorgrond. Daar stop je mee en dan komt er een moment dat je denkt, ik wil mij in het Nederlands uitdrukken, ga Nederlandse nummers schrijven. Wat was de aanleiding? Ja, ik heb mezelf wel de vraag gesteld, als ik mijn Engelse teksten nou zou vertalen in het Nederlands, zou ik het dan uit mijn strot kunnen krijgen? En toen was het schrikbarende antwoord nee. Toen vond ik het een soort, ja, sorry dat ik het een soort algemeen gelul. Dus toen ging ik nadenken over wat wil ik nou zeggen. En toen vond ik het dacht ik van, oh ja, als ik het in het Nederlands doe, dan kan ik het precies zo zeggen als ik het wil. Mag ik het ook expres fout zeggen, bijvoorbeeld? Ja. En dat vond ik heel bevrijdend. Ja, precies. Kun je echt wat meer met de taal spelen? Dat, ja, precies. En je gevoel dus ook. Ja. Wat is het verhaal wat je wil vertellen?
Ja, daar zet je me even schaakmat. Nou, ik denk... Ik merk dat het heel veel over gevoel gaat. Je persoonlijke leven, liefde, vrouwen. Ja. Liefde en vrouwen. Nee, ook wel een beetje over het kleine leed. En dat ook wel weer relativeren. Want we hebben het natuurlijk verschrikkelijk goed met z'n allen. Laten we wel weten. Stiekem wel. Hè? Ja, zeker. We zijn wel eerste klas mopperaars met z'n allen. Ja. Vooral de Friese trouwens. Hoor. Maar... Ja, wij doen het weer beter dan de Groningers. Nee, ja. Jij woont niet meer in Groningen, toch? Nee. Ik woon nu in het Wilde Oosten. Maar dat is qua mentaliteit ook wel een beetje hetzelfde als Er Groningen. zit niet zoveel verschil tussen, denk ik. Nee. De Friesen zijn heel anders, maar dat gaat toch wel, of niet? Nou, ik heb heel veel in Friesland gespeeld. Bij mij van der Werf, hè? Ja, daar drum ik veel bij. En ik ben echt van de Friese gaan houden, dus dat zit helemaal goed. Wat was er eerst trouwens? Het drumstel of de gitaar en de stem? Eerst was er het drumstel. Ja. Je drumt nog steeds, onder andere met André Manuel. Ja, dat klopt. Ja, dat blijf ik ook altijd doen. Dat is ook een grote liefde. Maar ik kon niet alles tot uiting brengen op het drumstel natuurlijk. Dus... Daar dit. Ja, precies. Mooie liedjes. Ik hoorde laatst nog een heel mooi interview doen met Frits Spits. Die is ook helemaal gek van jouw liedjes. Hoe ontstaan ze? Ik bedoel, ben jij iemand die met deze jongens gaat zitten bedenken en gaat zitten creëren? Of doe je dat in je eentje? Ik doe het in het begin altijd alleen. En daarna haal ik deze jongens erbij, want die hebben iets meer verstand van de muziektheorie. En die kunnen me altijd helpen om het een mooie vorm te geven. Maar eigenlijk weet ik nooit hoe het begint. Het begint altijd met een zinnetje of met een melodietje. En dan moet ik daar tekst op vinden. Ik heb nog steeds het gevoel dat ik het niet kan. Elke keer. Gek, hè? Ja. Nou, je doet het beter dan mij, maar ik kan niet wat jij kan. Dat is mooie liedjes schrijven. Ja, maar het is elke keer weer van... En dan denk ik van, hoe is het nou ontstaan? Dan ben ik het ook een beetje kwijt. En, dan is het er ineens. Want je eerste singeltje was Ik Hobbel. Ja. Heb je er lang over getwijfeld om het überhaupt te publiceren? Om het op te nemen, te produceren en dan vervolgens online te zetten? Nee, ik heb wel een beetje gezocht naar een richting, weet je wel. Want ik begon op het duur ook een beetje over politieke dingen te zingen. En dan hoor ik dat terug en dacht ik van ja, dat past gewoon niet bij mij. Dus ik heb wel een beetje gekeken van waar wil ik het allemaal over hebben. En dat soort dingen. En toen hoorde ik dat terug en dacht van nee, dat past niet bij mij. Dus daar heb ik al lang naar zitten zoeken. Van wat is dan... Nou, wat wordt het? Hè? En toen ik eenmaal dat gevonden had, toen had ik wel zin om het uit te brengen. En dat geldt eigenlijk ook voor die anderen. We draaien maar regelmatig. Wat ze wil. Het prachtig nummertje trouwens. Ja. Heel radionummer ook overigens. Dat is een beetje hetzelfde idee geweest. Van, nou, nu kan het de wereld wel in. Ja, het is natuurlijk een vrij persoonlijk verhaal. Maar ja, ik denk als je dat niet wil vertellen, dan moet je dit niet gaan doen of zo. Dus, Ook artiest eigen, denk ik. Hè? ja, dan moet je er wel mee komen. Vind ik, dat mag ook. Ja. Hoe ambitieus ben je voor jezelf? Even als Teun met een H. Ja. Nou, Je hebt van alles, doe je wat dat betreft. ja, nee, zeer ambitieus. Als het maar wel op mijn manier mag. Ja. Dus ik hoef niet... Is dat nou eigen wijsheid of eigenzinnigheid? Waar moeten we dit plaatsen? Nou, ja, dat weet ik eigenlijk niet. Nou, ik denk dat het heel belangrijk is dat je blijft maken wat je te maken hebt. En niet voor de commercie iets anders gaat doen. En, Maar toch, je wilt gehoord worden. Het moet ook eens gedraaid worden. Mensen moeten het op Spotify ook eens een keer afspelen natuurlijk. Tuurlijk. Maar, Dus maak je altijd ook een soort compromis, of niet? nou, nee, ik maak het en daarna ga ik kijken van hoe kan ik dit het beste in de wereld zetten. Daar besteed ik wel aandacht aan natuurlijk. Ja. Leer je veel van André Manuel? Oh ja, daar heb ik heel veel van geleerd. Daar heb ik, Fantastische muzikant. ja. Daar heb ik echt van geleerd hoe je op een podium moet staan. Die gaat altijd gewoon staan en die doet het. Ja, zo simpel is het. Ja. Maar die weet ook een beetje zo, allemaal lagen in zo'n nummer aan te brengen. Dat je denkt, ja, wat is dit nou? Serieus? Humor? Leven? Liefde? Wat is het? Ja, en hij maakt echt goed contact met mensen. Dus heel subtiel, maar echt een podiumbeest is dat. Hoe lang heb je nagedacht over je artiestennaam? Teun met een H. Was je er klaar mee? Elke keer weer die H te moeten noemen? Nou, nee, het is gewoon zoals ik mezelf vaak bij instanties moet voorstellen. Ja, bedoel ik. Ik ben Teun. Maar dat doe je bijvoorbeeld al. Ja. Ja. Dan weten ze meteen hoe ze het moeten schrijven. Blijf wel hangen. Ja, daarom. En ik vond Teun, dan werd het me iets te veel volkszanger, met alle respect. Maar dat pas ik niet helemaal in. Gewoon Teun. Gewoon Teun, ja, dat.
Met de knippel kan dat ook nog. Hè? Ja, dat kan, maar daar is het ook weer te serieus voor. Mooie liedjes, jullie gaan nog meer doen hier. Concrete plannen? Komt er, ik zeg maar een toertje, ik noem maar even, wat komt er nog meer uit? Komt er een album uit? Want ik begrijp dat je wel 20, 25 nummers nog op een plank hebt liggen. Ja, dat klopt. We gaan eerst nog een paar singles uitbrengen. En in december komt de volgende single uit. En dan is het de bedoeling dat die single het zo goed gaat doen dat hij alle kerstplaten eruit mietert. Ik ben voor. Ja. En dus dat is het eerste idee. En dan volgend jaar nog een paar singles en dan werken we ook naar een album toe. Kom je dan weer? Tuurlijk. You're more than invited. Dankjewel. Heel tof. Teun met een H. Het staat op internet, op Spotify en op andere streamingsdiensten natuurlijk wel. Ik wil op YouTube. Ik ben blij dat hij met zijn maat hier is. Want ik vind het echt heel mooi. Mooie vestjes, Nederlandstalig. Er zitten al die wat laagjes in. Van alles wat. Het is wat kleinkunst, een singer-songwriter, alles wat teruggekomen. Lekker, geen sticker erop doen. Maar hij speelt het nog wel live in Noorderwien. Jij hebt een schets in je hoofd gemaakt van hoe het verder moet en verder gaat. Woonboerderij met oud porselein, zodat we eindelijk gelukkig zijn. Dan vraag je mij wat ik ervan vind. Ik reageer als een groot klein kind en zeg: misschien ben ik tegen die tijd wel dood. Ach, interesseert me eigenlijk ook geen kloot. Want als het nu niet, dan is het dan niet. Want als het nu niet, dan is het dan niet. Want als het nu niet, dan is het dan niet. Ik heb een schets in mijn hoofd gemaakt, met succes en een gouden plaat. Iedereen op de foto met mij, komen met mijn muziek die boerderij. Ik vertel je dit met een gezicht van staal. Jij denkt altijd weer datzelfde lulverhaal. Man, geniet nou toch eens van wat je doet. Helemaal als jij zo vroeg de pijp uitbloedt. Want als het nu niet, dan is het dan niet. Want als het nu niet, dan is het dan niet. Want als het nu niet, dan is het dan niet. Oh, die droom van jou. Oh, die droom van mij. In die handen van jou. In die handen van mij. Laten we leven. Vanavond. Jij bent van straks en ik ben van toen. Misschien kunnen we er wel iets aan doen. Jij een stapje terug en ik een stap erbij. Kom je nou weer naar boven met mij? Want als het nu niet, dan is het dan niet. Want als het nu niet, dan is het dan niet. Want als het nu niet, dan is het dan niet. Want als het nu niet,
Lietse Veskes Joert in deze aflevering van Noorderwien. Teun met een H. Ja, prachtig mooi. Nederlandstalige Veskes. Boas met zijn Engelstalige Veskes. Leo Moorman, weer nog een koor. Maar je weet het, dit is een programma. We hebben een heel soort doggen om poëzie. Spoken words, nieuwe bundels. En ja, toen ik de bundel leesde en zeg van Marianne Reijinga, hier ik zoiets, die maar we even niet nodig. Je had al even een gedicht van mij kregen. Want het is net zomaar een bundel. Ze had hem zelf natuurlijk helemaal scrun en uitgebracht. Verloren verlangen, verstild verdriet. Marianne, mooi is de best. Welkom. Dankjewel. Het is wat een simpele vraag, maar ik stel hem gewoon. Want in de bundel staan natuurlijk gedichten, maar waar gaat het vooral over? Wat is het thema? Ja, de thema's die ik behandel in mijn gedichten zijn eigenlijk best wel een beetje aan de triestere kant. Maar wel de facetten die iedereen eigenlijk wel kent in het leven. Gemis, verdriet, verlangen, rouw, eenzaamheid en depressie. Maar ook het onderwerp hoop komt aan bod in mijn gedichten. Wat weer de onleiding, want ja, du hast eigenlijk een vreselijke gebeurtenis meemaken. Klopt. Die vreun, je had eigenlijk zien lippen maken, dat is natuurlijk vreselijk. Ja. En daarna ben je begonnen te schreeuwen. Dus schreeuwt al langer, maar hast daarna een soort verwerkingsproces op gang proberen te zetten met het schreeuwen. Maak het sasje? Ja, klopt inderdaad. Ik schrijf al vanaf een jonge 10-jaren. Ja, vanaf die 14 jullie ook al. Ja, hè? 13, 14 jaar. Maar daar ging het eigenlijk nergens over. Ik heb er ook nooit wat mee gedaan. En eigenlijk naar aanleiding van het overlijden van mijn vriend ben ik in een depressie gekomen. En door het verwerken van die emoties, daardoor ben ik gaan schrijven eigenlijk. En toen heb ik eigenlijk in korte tijd toch wel 80 gedichten op papier gezet in 3 maanden tijd. En het heeft me heel erg gesteund bij het verwerken van dit verlies. Het wordt vaak zijn, hè? Schreeuwen, zet het maar op papier. Kun je het vaak een keer weer omlezen van wat viel ik nou eigenlijk. Ja. En die ervaring hast mij gekregen. Want dat is ervoor oors met het schreeuwen? Nou, nee, ik deed het eigenlijk altijd wel. Maar niet zo intens als nu. En ik deed er verder nooit wat mee. En nu begon ik toch zo nu en dan een gedicht te delen op Facebook. En daar kreeg ik best wel veel reacties op. Van mensen die zich konden verplaatsen in mijn emoties. En die eigenlijk voelden wat ik voelde. Ja, en toen heb ik toch besloten om daar iets meer mee te doen. Want dan wil ik wijzen, heel vaak als er iets gebeurt, krijgt een bepaalde riet een heel soort aandacht. Er is een heel veel reuring om die heen en daarna wordt het stil. Hè? En dan moet dat hele verhaal met nog een plakje krijgen. Ja. Wie dat dreig voor jou of net? Ja, het was een hele pittige tijd. Het was een hele dierbare vriend met wie ik dan bijna dagelijks contact had. Zegt het oorkomen trouwens? Min of meer, ja. Maar het kwam toch onverwachts. Ja. Hij was al een tijd depressief. En hij kampte met allerlei mentale problemen. En dat deelde hij dus ook niet. Ja, met mij. Maar verder was het voor de buitenwereld niet echt, was niet echt bekend. Dus ja, ook toen hij dan die ene woensdagochtend 2 jaar geleden is gesprongen. Ja, dat kwam als een donderslag bij heldere hemel. Ja. Dan is het schreeuwen, maar er is schreeuwen en schreeuwen. Hè? Dus het is voor jezelf schreeuwen en dan gooit het ergens deel en dan leest het weer om. Maar de stap naar een bundel is denk ik nog weer een oren. Hè? Ja. Hast je gewoon die redactie die je op die gedichten of die het mij leesde? Nou, ik heb mijn gedichten eerst allemaal geschreven. En toen heb ik mijn manuscript eerst opgestuurd naar Tineke Admiraal. Dat is een vriendin van mij uit Dokkum. En zij heeft zeg maar de eindredactie gedaan. En toen heb ik het ingestuurd naar mijn uitgever, Boekscout in Soest. Ja, en dat was eigenlijk gelijk heel enthousiast ontvangen. Ja. Ja. Maar goed, dat schreeuwen en uitbrengen is een heel proces op zichzelf natuurlijk. Hè? Ja. Want dan wordt de redactie pleegd en misschien hast het nog heel wat herschreeuwen matten of net? Of nee, viel heel erg mee. Ja. Een paar hele kleine aanpassingjes en eigenlijk was de uitgever meer als tevreden. Dus een paar kleine dingetjes moesten aangepast worden. Ja. Maar verder, nee. Heb ik er weinig. Ja, het is eigenlijk in 1 keer wel goed gegaan. Ja, bundel is nou intussen een teacher. Hast het al even presenteren. Ja. Hoe ben de reacties op nota? Goed, ja. Heel erg, mensen zijn heel erg geraakt door mijn gedichten. Herkennen er ook een hele hoop in. En ik krijg mooie recensies. Dus daar ben ik wel heel blij mee. Inmiddels ligt mijn boek ook in boekhandels in Dokkum. Bij Van der Velde in de Hoogstraat en bij de Boektiek. Van der Velde op de Breedstraat. En de Boektiek op de Hoogstraat. Ja, anders verdwalen mensen in het mooie Dokkum. Ik nog eens Dokkum net zo heel goed. Maar prima. Nee, precies. Maar daar liggen de boeken ook te koop. En voor de rest, heb ik online al een paar mooie recensies gekregen. En in de krant heeft een mooie recensie gestaan. Dus ja, hele positieve reacties. Ja.
pro de dichters zien we de optredens en dat soort dingen, bijeenkomsten van poëten, zeg maar. Klopt. Door sterk om mij of net? Ja, Maar ik zie op die social media wel eens dat het oerl west best, maar draagt Ja. dan die gedichten net voor me. Dat liet me dan ook wel wat dreig. Ja, nou ja, het is voor mij allemaal nieuw. Hè, want ik schrijf natuurlijk al wel heel lang. Maar echt een bundel presenteren en gedichten voordragen, dat is toch wel een hele andere tak. En dus ik probeer zoveel mogelijk met open podia mee te doen. En poëzieavonden. En daarmee hoop ik het voordragen dan wat meer onder de knie te krijgen. Ja. En op naar een volgende bundel of hast nog geen? Oh ja, zeker, zeker. Want ik dacht bij het uitgeven van deze gedichten, nou kan ik even, nou is het even rustig. Maar het gaat maar door in mijn hoofd. Dus ik heb nu al meer dan 100 gedichten klaar liggen voor de tweede bundel. Ja. Komst maar bij. Maar eerst deze. Ja. Ik zou Joert de gast dus, net alleen voor een peteer. We halen even een gedicht van Hayet. En dit is er nog een keer. In Noorderwien, Marian Reijenga. Vrolijke geluiden door Utrechtse straten. Spelende kinderen op het schoolplein nabij. De zon die schijnt door wolwitte wolken. En in mijn verstilde gedachten ben jij. Mooie stad met zijn prachtige plekken. Ik voel me verweven met wie je bent. Herinneringen aan eindeloze gesprekken. Een bestaan dat nooit een einde kent. Deze plek zo nauw met jou verbonden. Doch was het nimmer jouw echte thuis. Door pijn en onmacht verslonden, besloot jij terug te keren naar huis. Het mooie groen met mist en schapen, zicht op prachtig glooiend bosrijk land, waar jij het aardse los kon laten, verlangend reikend naar Gods hand. Nu verlost van jouw innerlijk strijden, wat rest is leegte, gemis en verdriet. Dat zal vervagen met verstrijken der tijden, al drogen mijn tranen, vergeten zal ik niet. Vrolijke geluiden door Utrechtse straten, spelende kinderen op het schoolplein nabij. De zon die schijnt door wolwitte wolken en in mijn verstilde gedachten ben jij. Mooi gedicht en een bijzonder verhaal van Marian Reijenga met haar bundel. Is dus te verkrijgen. Ik liep nog even een keer zien. De titel is Verloren verlangen, verstild verdriet. Straks krijg je nog één gedicht uit die bundel van Marian. Je hebt hem al even zien aan het begin van het programma. Toen dit is je nieuwste single. Ja, Love Song. Het gaat door de liefde. Het gaat door het leven bij Boas. En er komt maar al een hele tijd in deze studio. Daar ben ik hartstikke blij mee. En elke keer denk ik weer een stapje erbij. Opaard met de band. Tournee door Nederland. Festivals. Nieuwe plan, Boas. Moordenstreem West. Welkom. Ja, dankjewel. Allemaal begonnen hier in de studio. Ja, en hij begon met die eigen talent. En daar best gelukkig mee aan de haal gaan. Hoe is het met hij? Ja, goed. Ja, we zijn op een goede manier heel druk. Dus daar ben ik heel blij mee. Vertel eens, wij best op dit tijd meestal met dwaan. Want er komt een concert toe, dat is ook de aanleiding om 5 minuten nog in Neushoorn. Daar komen we straks nog alleen over te spreken. Maar wat ben je verder de plan? Waar best mee bezig? Nou, we hebben natuurlijk de clubtour. Daar is het optreden in de Neushoorn is daar onderdeel van. De First Rounds on Me Tour. Voorbereiding voor dat. Ik heb ondertussen allemaal singles aan het uitbrengen voor mijn EP. Die komt de 11 van oktober uit, wanneer de clubtour begint. En ondertussen ben ik ook aan het schrijven voor een nieuw album die we waarschijnlijk volgend jaar willen uitwerken. Dus eigenlijk alles wat een muzikant doet, gewoon in één moment. En dat is wel heel druk, maar heel leuk allemaal. Had je die verste band nog? Ja, de vaste jongens. Schuift nog wel eens, want de jongens die zijn op zichzelf ook nog heel druk. Die spelen ook met andere projecten, maar we proberen altijd wel de vaste setting altijd erbij te hebben. Tijdens hebben we zijn in contact hoor. We hebben eens vaker even, hoe is het? En toen zei ze, ik ben eigenlijk best wel bezig om alles wat te organiseren. Van management tot labels, boekers. Had je daar niet tussen een soort paard in? Vond je dat clear? Ja, het is nu, de boeker hebben we, Mojo. En ik ben sinds kort heb ik ook een platencontract bij Warner. Ja. Dus dat is een hele grote jongen. En daar ben ik heel blij mee dat ik daarmee in zee kan. Dat voelt fantastisch, voelt goed. En daar gaan we mooie dingen mee doen. Daar heb ik heel veel zin in. Ik ben heel benijd. Ja, allemaal mooie kansen. Ja, het is gek. We volgen die al een tijdje. En toen zei zelf, toen kwam je band, dus vrij jong. Dan best Oerl het grote talent natuurlijk. Maar ik kan me voorstellen dat het op een gegeven moment op zijn punt komt. Nou word ik eens tros zetten. En nog maar eens even een stap zetten, denk ik. Hè? Ja, daar moeten we voor gaan. En dat was eigenlijk toen ik hier kwam, speelde ik alleen maar covers. Ja. En toen op een gegeven moment, op mijn 18e, hebben we toen besloten om eigen werk te gaan maken. Toen ontstond de eerste plaat Keep It Simple. Ja, en daar is het gewoon op doorgegaan. Ja. En ik knijp mezelf nog steeds wel eens of dat ik dit allemaal mag meemaken. Maar je bent nog steeds hartstikke jong, toch? Ja, nou, precies. En dat is ook wel
En of ieder voor zijn nadeel, weet je. Ik ben ook druk aan het ontwikkelen, druk bezig om alles in de goede banen te leiden. En hoort ook bij heel veel oefenen, heel veel spelen. Ik zit er eigenlijk alleen maar, ik ben eigenlijk nooit vrij. Nee. Je het zast worst? Ja. Soms zelfs nog beter. Weet je wordt soms wel eens verrast. Ik was laatst bij een collega van jullie bij Radio 538. Toen had ik een verrassing van Marco Schuitmaker. Die mij in één keer uitnodigt om in de Gelderdome te komen spelen voor 30.000 man. Ja, dat is geen kattenpis, hè? Nee. En het wordt nu ook wel heel serieus. Daar heb ik ook heel veel zin in. Dus ja, het is allemaal dat soort te gekke kansen komen op je pad. Ja, dat kon je eigenlijk niet zo kon je niet dromen eigenlijk. Nee, goed. Gelukkig Gerrit Trot. Zij slaan de clubtour. Wat kiest doen? Gewoon Neushoorn Band lekker spelen? Ja, Neushoorn Band, oude nummers van mijn Keep It Simple, nieuwe nummers van de nieuwe EP, maar ook wel wat nummers die nog niet uitkomen. En nu nog niet, die volgend jaar waarschijnlijk op nieuwe plaat komen. Maar ja, allemaal echt wordt een één groot feest. En we gaan gewoon vieren dat het mooi gaat. Hoeveelste? De 31ste. Oktober. Yes. Ja, nog even niet hoor, denk ik. Vind ik heel erg leuk. Want wij volgen van Noorderwien Mr. en Mrs. Heel erg. Dat is een duo hier uit Friesland bij. Maar het is een fantastische popsong. Zit ook een beetje in de countryhoek. Singer-songwriter-achtige muziek. En daar is de product contact mee. Want ze doen een volprogramma voor daar in Breda, is het net? Ja, in de Mes Breda doen ze bij het begin van de tour. Ja, Trientje en Frederik zijn hele goede vrienden van mij. En wij helpen elkaar, we sparren heel veel met elkaar. En dat is heel fijn. Dat zijn echt mijn muzikale vrienden hier. Friese connectie dus een beetje. Ja, het gebeurt wel eens dat ik dan in de auto zit richting Hilversum. En dat ik zeg, ik zit zo meteen in de Whistlewoord. En zij zo, ja, wij ook. Ik zei, mooi, dan zien we elkaar daar. Ja, dat is toch wel grappig, hè? Dan kom je elkaar op dezelfde plekken tegen. Of ben je bij de radio, zeg, nou, kom ik ook weer mee. Ja, dat is altijd gezellig. Gaat goed bij mij. Bloekom, Egger, mijn band of solo, best altijd welkom. En mooi is het vanuit Friesland hopelijk de hele wereld veroverd. Doe je toch een coverke dwalen ook, hè? Ja, meneer, wat wist je? Ja. Vader Abraham. Per Carter. Dat is een herschrijving inderdaad van Engelbewaarder. Ja. Ik heb een kleine stiekem voorliefde voor Nederlandstalig. Ja. En toen dacht ik, ik ga geen Nederlandstalig zingen, maar ik kan wel een mooi countryliedje ervan maken. Hij gaat hem nooit live doen. Ja, hier in Noorderwien. Dit is Boas, live in Noorderwien. Lines are bringing us home. I'll keep driving, no, I won't stop. There's so many things we could talk about. I got no worries, I got no doubt. A look in your eyes, that's what it's about. And I'm so glad to feel you near. You're whispering words that I need to hear. 'Cause all I know is you're the angel by my side. 'Cause all that matters, you keep me satisfied. All I know, I'll lay next to you tonight. 'Cause you're the angel by my side. Out by the restaurant on Highway 9, we can't stop laughing the time of our lives. Like nobody's watching and nobody cares. I run my fingers through your hair. 'Cause all I know is you're the angel by my side. 'Cause all that matters, you keep me satisfied. All I know, I'll lay next to you tonight. 'Cause you're the angel by my side. All I know is you're the angel by my side. It's all that matters. You keep me satisfied.
I'll lay next to you tonight, 'cause you're the angel, oh, the angel by my side. 31 oktober speelt hij met zijn fantastische band. Hij had een goede muzikanten bij hem in Neushoorn. Onderdeel van zijn clubtour. En ik had natuurlijk ook Boas. Vries en Muttense staan zo, want hij weet gelukkig het succes te pakken boeten de profetie. 31 oktober zet het in de agenda. Ik ga nog wat meer live tips. Want je weet het, de Dubliners, oftewel de Dublin Legends. Ja, een beetje friends of the show. We hebben ze vaak de gast. Want ze komen ook weer naar Friesland aan. Dan wil ik toch nog even reclame voor mij. Komende vreed zullen ze spelen. Zet het voor het in de agenda. En ik heb je even een kaartje in Koudem in de Klink om correct te wezen. En dan wat verder voort. Op 10 november kom ik die oren hier ze voor van u. De Kilkenny's de Friesland. Dat is nog een hele tour trouwens in Nederland. En 10 november is in ieder geval wat ik even naar voren heli wil. En daar kun je bij wezen. En dat is in de Klameren. En dan weet je het even. Dus bij deze even de live tips voor de komende tijd. En misschien, maar ik zal de heren zelf even vragen. Ik heb dit koor. Ik wil ergens live zien. Let je mee weer. Dit is christelijke koor, help me even, zingend verbonden. Hè? Zingend verbonden, inderdaad. Ja, en ik twijfel even, want het wie eerst 2 orenkoren, toch? Ja, het waren ooit Credo uit Heerenveen en Cantate Cum Gaudio uit Jouren. En deze 2 koren zijn samengevoegd. Ja, zo'n een ieder fjouwer. Hoe lang bent u al dirigent van deze club? Ik denk vanaf 2018, 19 zoiets, ja. Dus, ja. Ken je wat jongen? Ja. Een pak leidt het net. Nee, het ziet er goed uit. Ja, dat wel, het kan met een modeshow al gelijk meedoen. Hè? Ja, Dus, ja, maar ze jongen ook wel goed, hè? ja, ik ben heel tevreden. Ja, alleen, ja, zoals jullie kunnen zien, het dunt wel een beetje uit. Hadden we 50, 60 leden. Wij kunnen nog wat leden gebruiken. We hebben er nu iets van 35 ongeveer nog. Ja, dus, ja. Bepaalde stem nodig, of kan iedereen, als je mijn man binnen, neem ik gewoon of net? Nou, de meeste... Wij direct vooral bij of net? Nee, geen vrouwen. Het is echt dat moet ik even doen. het is echt een mannenkoor. En de meeste mannen kunnen zingen. En anders, nou ja, dan leren we... je leert ook natuurlijk een heleboel in zo'n koor. Dus ja, als mensen geïnteresseerd zijn, kom gerust eens even kijken. We repeteren in Jouren. Elke dinsdagavond in de Oerdracht van 8 tot 10. En er is wel een site, dus daar kun je je dus opjaan. Of even bellen, of even een mail sturen. Hoe is het voor jou als dirigent? Du hast volle meer dienen en de dorstig volle meer. Ja. Dit is toch heel specifiek een mannenkoor. Hè? En dat had iets met stem te krijgen. Ja. Is het ingewikkeld of juist net? Het is wel heel anders dan natuurlijk een gemengd koor. Ook qua harmonisatie. Dus dat is... maar er zijn ook weer heel veel raakvlakken natuurlijk. Hè. Ze kunnen allemaal zingen. Dus, maar was het bijsturen, maar kan bepaalde nummers wel, de horen net? Of valt dat wat aan? Er kan op zich wel heel veel. Maar wat ik zeg, de arrangementen zijn wel heel erg bepalend. En je hebt natuurlijk niet zoveel hoogte als bij een gemengd koor. Dus in dat spectrum moet je het wel een beetje zoeken. Ja. Hoe lang zit je al bij het koor? Bij welke zit je eerst? Ik heb 32 hier eerste tenor zongt en de laatste 2 hier tweede tenor. En uit welke van de beide koren kom je ook? Cantate Cum Gaudio. Ja, correct. Uit de Jouren. Is het een mooie fusie worden? Ja, het is een mooie fusie worden. We kunnen goed maken op zit en hoe wij. Ja. Dik en uiter. Gezellig dus. Heel gezellig. Ja. Maar waar had dit pak het zo? Het bestuur, het oude bestuur van Cantate Cum Gaudio, maar onze voorzitter. Ja. En ik mocht ze voor het eerst even passen. Oh, zo. Dat is mooi. Ja, van de maat. Mooi hoor. Er is van alles te jongen. Er is zoveel aanbod. Hoe bepaal je hem, welke nummers je hem dwangeren en welke net? Daar hebben we een muziekcommissie voor. En dat is een groep leden van de koor zelf. En die doen dat in oorleg mooi als dirigent. Ja. En dat gaat prima. Heb je bepaalde voorkeur van nummers of maakt het je ook net zo vol uit? Nou, ik vind dit soort nummers wat hij goed zong, vind ik zelf wel heel mooi. Ja, correct. Ja. Mooi gedragen. Precies, precies. Dat vind ik zelf heel mooi. En met al die christelijke lieden of ben je nog breder? Wij ben ik wel breder, maar een groot deel is wel christelijk lied, ja. Gezelligheid, maar toch jongen, hè? Die combinatie moet het een beetje wijzen, denk ik net. Of doe je het alleen voor de gezelligheid? Nou, onder andere, en ik vind het hartstikke mooi dat ik heb gewoon gemist dat we 3 maanden vakantie hadden. Door het te lang? Door het te lang, ja. Ik vind het hartstikke mooi om te zingen. Ja, want met corona, ik wilde net weer hoe beginnen, maar dat weer een helemaal een periode, dat vond je ook denk ik dan net leuk? Nee, helemaal niet. Nee. Je bent blij dat iedereen er weer is? Ja, zo is dat. Ja. Heb je nog een bepaalde vakkeur voor bepaalde lieden of lekker jongen misschien al? Ja, als ik maar kippenvel krijg. En dat krijg je vaak denk ik, hè? Ja, denk ik.
Ja. Maar daar kan wel naar je oor was bij, hè? Ja, zeg dat wel. Ja. Ja. Ken alle leeftijden? Alle leeftijden. Vanaf 16. Maar ik ken het jong, hè? Ik ken wel alle maagd praten en razen. Ja, maar ik ben zo blij dat ik hierbij ben. Ja, hè? Ja, schitterend. Jo, stralen tikken. Ja, prachtig, joh. Ja. Ik ken iedereen horen. En zingen is zo gezond, zeg. Ja. Nou, je bedoelt in beweging, je bent sociaal bezig en je doet ik nog wat. Als ik een jongen geen nocht had en er komt genezing, komt weer thuis. Absoluut. Vreeg je maar. Ja, je straalt uit. Je bent het bewijs. Jou hem op. Singer verbonden. Er is wel een site. En ik ben blij dat ze hier binnen. Nou, nogmaals, heren, mooi dat je er binnen. Welkom natuurlijk nogmaals. En dit is live in Noorderwien.
Was ik op dit koor dat ken? Ja, koor Zingend Verbonden. En zingendverbonden.nl is dan weer het internetadres. Er zit wel een telefoonnummer op of een e-mailadres. Ja, het is Jonas oefeningen. En natuurlijk mij een heel soort gezelligheid met elkaar muziekmaatjes. Zo simpel leidt het gewoon. Het is fantastisch om dit soort mensen in de studio hier te ontvangen. Ja, en dat is het mooie van Noorderwien. Ze staan gewoon wat artiesten, die kom je ze nou naar het zien. En dan denk je van, hoe zou het mij, hem of haar of hun wezen? In dit geval heb ik een fantastische, twee Drentse muzikanten eigenlijk. Maar die ene die ken ik wat langer als de horen. En dit is Leon Moorman. En dit is Tom, geloof ik. Tom, klopt ja. Altijd met Leon op pad of niet? De laatste tijd wel, ja. Leon, ja, het is zo'n artiest. Ik denk, ik moet even weten hoe het met Leon is. Ja, nou, mooi dat ik hier weer mag komen. Ja, en hoe is het? Ja, hartstikke goed. Ik ben blij dat ik hier weer ben. Ik ben hartstikke druk. Maar voor Omroep Friesland ben ik altijd hier. Ja. Bist wel eens net druk? Nou, veel te weinig. Ik was 8 dagen in Noorwegen van de zomer. Toen dacht ik, oh lekker. En ja, die 8 dagen die vliegen voorbij. En daarna begint er een hele race weer, zeg maar. Ja, het gaat mij niks aan. Maar doe je dan wel je smartphone uit? Of zit je dan ondertussen s'avonds nog wel even... Ik heb wel heel veel minder op die telefoon zitten. Dat klopt, ja. Verslaving, hè? Helemaal u is moeilijk, hè? Dat lukt niemand, denk ik. Nee, dat lukt mij ook niet, hoor. Goed, hou maar op. Hey, even je gaat straks 2 nummers hier spelen, maar ineens zag ik jou landelijke media, RTL, talkshows. Ja. Dat was even een leuk positief stormpje om jou heen, hè? Ja, dat ging heel hard in één keer. Ik had een grapje gemaakt eigenlijk... thuis maak ik wel eens een vertalingje van een bekend liedje. En toen had ik dat gedaan van Beyoncé's Texas Hold'em. Hè. Beyoncé was helemaal hot, want ze ging voor het eerst country muziek maken. Ja, dat heeft heel veel teweeggebracht, ook in Amerika, hè? Ja, dus blijkbaar was het zo interessant dat zelfs als er dan een Drents boertje een liedje over maakte in het dialect, dat het dan ook uitgenodigd wordt. Nee, dat was hartstikke leuk, want ik had er wel een grapje gemaakt over de Randstad. Hè, want wij hier, ik reken Friesland ook gewoon het oosten van het land. Wij zijn in ieder geval geen Randstad, hè? Nou heb je wel heel ruzie met heel veel Friesen, denk ik. Hoezo? Als jij Nederland zo van... Dit is Noorden, hè? Ja, nee, maar hey, Groningen is ook het noorden. En Drenthe is ook het noorden. En Friesland is ook het noorden. Ik ben net, Als jij zo een mes zo door heel Nederland snijdt, dan heb je een linkerkant en een rechterkant. Hoor je dan bij de linkerkant of de rechterkant? Ik heb even geen commentaar. Hij komt oorspronkelijk uit Dordrecht. Hij is een Randstedeling. Maar hij heeft zich aanpassen van mij. Maar nee, oké. Nee, maar je loopt het waardig recht. Ja, maar je snapt wat ik bedoel, hè? Ja. Anti-Randstad, daar ging het over in ieder geval. En jullie zijn geen Randstad. Nee, dus daar gaat dat liedje over. En daar zat blijkbaar genoeg in waar mensen op gingen reageren. En dat werd dan viral, ja. Wat zijn de plannen? Nou, de plannen zijn, ik wil de theaters in, maar ja goed, dat is dan waarschijnlijk pas volgend theaterseizoen dat ik echt een toertje kan doen. Liedjesprogramma? Ja, dus ik vertel mijn verhaal tussendoor. Ik hou wel van een beetje ouwe hoeren, zeg maar. En kromme dingen rechtlulden. En natuurlijk gewoon mijn liedjes. Want ik heb een tweede album die bijna af is. Daar komt Valerie Hugon, die straks gaat spelen, die komt daar ook vanaf. En binnenkort komt er nog weer een nieuwe single. Dus ik ben vooral bezig om mensen dan toch meer van mij te laten horen. En hopelijk dan weer een groter publiek te kunnen trekken. Wat voor plaat wordt het? Wat voor soort album? Wordt het een bandalbum of met z'n tweeën? Nee, band. Nee, ja, ik vind het wel mooi als alles echt lekker vol klinkt. En het is echt een popalbum, dus gewoon popmuziek. Maar dan in het dialect. Want ik vind het toch wel gek dat er zoveel popmuziek gemaakt wordt. Maar dat niemand echt uitkomt voor zijn eigen roots. Nee. Dat doen jullie in Friesland altijd heel goed. Maar de rest van Nederland, dat valt altijd heel erg tegen. Kan nog wel iets meer inderdaad. Ja. Goed. Heb je planning voor dat album? Of eerst maar even klaar? Dat wordt voorjaar. Dus eerst in oktober straks een nieuwe single. En dan heb ik in het voorjaar, dus hou rekening met april, dat ik dan mijn hele album de deur uit doe. Ja, en ik begrijp, je wilt ook eigenlijk de festivals wel wat doen. Dus dan moet je ook met een band eraan komen. En met de band repetities aan plannen. Want dat was ook alweer een tijd geleden dat we met de band echt, zeker met nieuwe werk, dan moet je wel in de studio weer in, zeg maar, om te oefenen. Dus dat gaan we doen, ja. Ik zit net te denken, ik snap ook wel dat oostelijk verhaal van jou, dat begrijp ik wel. Ja. We gaan een regiofestival, dan komt hij uit Drenthe. En toen is ik rudder verbaasd, komt hij niet eens van Oost uit. Maar ja, als dit soort lijnen loopt, dan wordt het volstrekt logisch. Ik doe even een gokje bij het volgende regiofestival Limburg. Nou, wie weet. Als je die lijn doet. Ja, af Friesland. Ja. Ga je nog meedoen? Nou, dit jaar lukt niet meer. Nee. Misschien van jou. Ja. Hartstikke mooi, man. Goed. Jullie komen spelen. Zit jij nog in andere bands of heb je de klauwen wel vol aan deze Leon? Vooral met Leon bezig. Ja. Druk zat. Ja, druk zat, ja. Erg leuk om te doen, maar we komen ook overal en zo. Dus te gek. Nou, super tof dat het goed gaat, dat je druk hebt. Kom vooral terug met het album. Ja. En wat je ook doet, altijd welkom. Want dit is een live in Noorderwien. Leon en Tom. Ja. Hier in het oosten, op het platteland, vanuit het land de mooiste kant. Ik blijf hier wonen. Ik heb mijn hart verpaald, als die de wereld in de brand.
Laat ze maar lullen over ons, ja wat ze wil. Nog die drak, dan giet ze vanzelf vervelen. En dan komt ze met handen poten neer aan. Stelt ze zich voor als je nieuwe buurman. Opdonden, dat ze hier graag komt. Dan kunnen we best beginnen. Hier hij geen klap, hier hij de tien. Ze noemen ons graag dom, maar ze kriegen wel spiet. Als ze voor de rust ons kan doorbreken. Ze kijkt graag op ons neer. Het kan ons niks verrekken. Nee, dat doet ons echt geen zeer. Ach ja, we ben er tegen bestaan. Ze kriegen ons toch niet gek. Wij hem gezond boerenverstand. Hier in het oosten, op het platteland. Vanuit het land de mooiste kant. Ik blijf hier wonen. Ik heb mijn hart verbaand. Als die de wereld in de brand. Laat ze maar lullen over ons, ja wat ze wil. Nou die drak, de giet ze vanzelf vervuld. Kom ze met, hang de poot neer aan. Stel ze zich voor als je nieuwe buurman. Donder op! Ja, ja. Weet je, de wiezen die komen uit Oosten, hè. En in de Randstad hebben ze een hete aardappel in de keel. Die komt bij ons uit de grond. En uit gewoonte nog eens een couplet over een volk dat zichzelf redt. Ja, want dat is het mooiste, als je dat beseft. Zij hebben ons nodig en dat weten ze best. Ja, van het grootste gras kom ze Drenthe niet of ze bezoekt de zware kras. Zij wil elkaar graag vaak de bos. Maar wij waren liever samen, want op het oosten bent wie trots. 1, 2. Hier in het oosten, op het platteland. Vanuit het land, de mooiste kant. De mooiste kant, ik blijf hier wonen. Ik heb mijn hart verbaand. Als die de wereld in de brand. Laat ze maar lullen over ons, ja wat ze wil. Nou die drak, de giet ze vanzelf vervuld. Dan komt ze met handen poot neer aan. Oh, laat ze maar lullen over ons, ja wat ze wil. Al die drak, de giet ze vanzelf vervuld. Kom ze met handen poot neer aan. Stelt ze zich voor als je nieuwe buurman. Opdonden. Oh, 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 oh. Maar laat je gaan. Oh, oh. Oh, oh. Maar laat je gaan. Zondagmiddag met wat vrienden en achterhuis. Dik doen in de tuinen. Een barbecue, een potje bier, ja we pakken echt uit. Vandaag niet te zonnig, maar al snel kwam de buurman aan de deur. Het was de harde vieze geur en meer vandaag gezeur. Oh. Die ene keer in het jaar, wat stel het voor. Dat moet toch kunnen. Ik had het van tevoren nog aan hem meld. Want ik wil geen traumaland, maar hij heeft de politie al op bel. Kill, maar laat je gaan. Oh, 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 oh. Maar laat je gaan. Oh, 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 oh. Maar laat je gaan. Wat dacht jij hier nou met te winnen? Ach, laat jezelf toch niet zo kennen. Oh, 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 oh. Maar laat je gaan. Maandagochtend met collega's in mijn bakkie doen. Ze kikken de kantine, de koffie op, maar de verhaal nog veel te goed. Dus we doen het toch naar Ine. We wisten best is in de bosje tiet, maar achter dit toch niet. Het giet zoals het Giro. Maar voordat ik het wist, wil de baas me zien. Hij was de kloor mee, flink de wind vervulde de bord eraf. Loop toch weer uit de hand. Ik keek hem aan en zei toen met een lach. Kill, wat laat je gaan. Oh, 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 oh. Wat laat je gaan. Oh, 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 oh. Wat laat je gaan. Wat dacht jij hier nou met te winnen? Ach, laat jezelf toch niet zo kennen. Oh, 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 oh. Wat laat je gaan. Ieder mens die heeft zo zijn gedrag. Ja, we hebben allemaal wel streken. Oh, oh.
keel, waar laat je gaan? Oh, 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 oh. Waar laat je gaan? Oh, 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 oh. Waar laat je gaan? Wat dacht jij hier nou met te win? Ach, laat jezelf toch niet zo kennen. Oh, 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 oh. Waar laat je gaan? Oh, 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 oh. Waar laat je gaan? Oh, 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 oh. Waar laat je gaan? Ja, uit Drenthe, of het Eersten, of uit Noorden. Ja, zes maar zelf. Leon Moorman. Mooi figuur en draait hij tussen ook weer een hele tijd mee. En ja, dat is een artiest die ze noemen anders even Del Komme Mat vind ik. En dan gewoon even bijpraten. Hoe komt het? En zijn nieuwe album komt er echo aan dus. En dan Silver Griff weer uit Norge. Ja, mooi verhaal ik van Teun met een H. Ja, je zegt maar zijn naam H en het elke keer weer uitlezen. Maar goed, hij maakt het mooie vestjes. Mijn André Manuel vaak op paard dus, maar werkt dus heel fanatiek over zijn eigen solo carrière. En dan komen ze ook in Noorderwind te wonen.
Teun met een H. Met een beetje Frieske roots, maar het zijn werk in Doetinchem. En eigenlijk komt hij uit Greensloonwijk. Nou, hoe noordelijk was het H in ieder geval. Bij deze alleen van Noorderwien. Die er haast opzet. We hebben nog een gedicht te gaan en nog een optreden van het koor Zingend Verbonden. Zeg ik maar hier een ding. Alles is te volgen op www.youtube.com/Noorderwien. Reacties naar nw van noorderwien@omroepfriesland.nl. En we zijn natuurlijk gewoon na je weken weer. Elke mens op televisie van jou wachten. Dit is er nog een keer. Met een prachtig gedicht. Marian Rijenga en daarna het koor live in Noorderwien. Nooit ben je echt alleen in het leven. Al voel je dat soms helemaal niet. Er zijn altijd mensen die echt om je geven. Die jij in je donkerte nu niet ziet. Er zijn echt mensen die jou willen steunen. Die naar je luisteren en je pijn heus zien. Die jou een hand reiken om op te leunen. En die van je houden bovendien. Dus zijn je duistere dagen vol van alleen, vol zorgen, verdriet en tegenslag? Geef dan niet op en kijk om je heen en zie degene bij wie je schuilen mag. Deel je wanhoop, toon je tranen, uit je angst en verzamel al je moed. Vertrouw op je kracht je een weg te banen door alles wat je in het leven ontmoet. Hou vast aan hoop op betere dagen. En onthoud, ook dit gaat allemaal voorbij. En al heb ik geen antwoord op al je vragen, weet, ik ben er voor jou. Je hebt mij. Oh
the